Kennis, inzicht en techniek die die in jaren opdienen hebben, oorbrengen op een volgende generatie. Dat is het idee achter masterclasses. De leerling krijgt les van de meester. Aroen de Sneun kregen in snits 8 jonge mensen les van 3 jazz-divas. En Paul Horjes, wie een van haar. Ik ben Paul Horjes en ik kom oorspronkelijk uit Snits, maar ik ben op dit moment in Grains. Ik ben een zanglerares, vroeger zangeres. Nou, ik zing nu af en toe nog eens, maar ik ben eigenlijk voornamelijk zanglerares. Ik geef les in Groningen op het conservatorium en op de theaterschool in Amsterdam. Ik ga naar een masterclass van Sien van Tuinen en van Floor van Zutphen en van Caroline Mout. En die leren mij het in hoe jazz bij, hoe is het beste daar, hoe is het beste demo jongen en hoe is het beste zo'n versjes brengen. Hij stuurde een filmpje in. Daar zag ik 2 studenten van ons conservatorium die met hem samenspeelden. Dus hij zit wel enigszins in de jazzhoek. Ik vind het prima om als enige jongen mooi te dan. Ik zit er net echt een probleem in. Sowieso ken ik me goed met vrouwen, dus dat... Er zijn heel weinig jongens op het conservatorium ook, er zijn heel weinig jongens op de theaterschool. Dus dat is de afdeling kleinkunst eigenlijk, daar zijn wel heel veel jongens. Maar op het conservatorium zijn ook bijna alleen maar meisjes. Ik ga wat meer verdiepen en zeg ik dat ik bij Herman Brood in de band altijd zangeres is best. Dus het heeft wel een heel repertoire opbouwd, ik wel. Ja, ja. En ik heb ook jarenlang bij Herman Brood gezongen. Dus met Saturday Night. Just in time replay fighting fantastic appearance of a new day while melancholic widower crawling on his back. Ik wil bereiken dat ik nog beter jazz leer zingen en nog beter leer brengen. En dat ik de tak in pas in mijn optredens. Ik zelf als jazzpianist en jazzzanger. En ja, dat wil ik gewoon graag leren. Ja. Ja, Paul. Ja, hallo. Hallo. Paul, Hoe gaat het? ja, zeker. Leuk. Ja, Heb je er zin in? Ja, zeker. Ja. Ik ben heel erg benieuwd wat u mij kunt leren ook vandaag. Ja. Nou, van alles natuurlijk. Hè. We hebben een hele workshop te gaan. 2 uur lang. Ja, op de muziekschool hier van Sneek. Ik weet jullie namen niet meer. Dus we krijgen het bekende namenspel. Ik weet niet of iemand dat wel eens gedaan heeft al. We gaan in een kring staan. Goedemorgen Paul en Daphne en goedemorgen Floor. En hallo Maaike en Petra en Ruby en Amarens. Hoi Amarens, want jij bent Sophie. Ja. Ik ben Marijke. Goed. En hallo Sophie, en hallo Amarens, en ik ben Paul. Hallo Maaike, Petra, Ruby, Sophie, Amarins, Marijke, Paul, Daphne en ik ben Floor. Hallo, zeg je. Hallo. Dat voel je veel meer hier, hè? Ha, ha, ha. Doe allemaal maar eventjes. Dat lachen, dat is ook altijd middenrifwerk, hè? Lijkt net echt. Ja, lijkt net echt. Ning. En Paul. Open, nee. Langzaam terug. Zie je, dan moet het ook. Jij moet ook echt, daar moet je op trainen dat het middenrif, dat het precies is. Hè? Ik doe een stukje voor met het liptrill. We gaan een liptrill oefening daarvoor doen. Dat, hè? Dan moeten jullie even kijken. Ik weet niet of jullie je konden voorstellen wat ik nu deed. Die stem die ging dus van boven naar beneden in mijn hoofd. Ja, goed. Kijk, dan verlies je dus de steun eigenlijk. Hè?
juist wat lager, Paul. Ja, je denkt ook wat eigenaardig, maar het helpt goed. Het is een... Floor, wat vind je ervan? Dat weet ik nog niet. Hij is de enige jongen. En dan doe ik van die oefeningen. En die zijn er misschien voor de dames. Qua toonhoogte. Ja. Dus het is een beetje moeilijk. Maar nou, ik heb hem op de auditie gehoord. Hij deed het hartstikke goed. Dus ja. Het is best wel moeilijk voor hem, denk ik. Dan zit hij daartussen. Dat weer zwitten, hè? Ja, ja, zeker hebben we training hebben we gewoon. Ja. Is het oors als toch eerst? Nee, ik doe wat tochten, wat zangoefeningen, wat zangtechniek. Dat komt heel vol op haar adem inderdaad. En daar krijg je volle oefeningen voor. Ja, dat jet bij zangtechniek. Dus ik wil verwachten. Als iemand niet goed blijkt te zijn, dan merken ze dat zelf. Dus dan, ja, je kan niet al te hard zijn. Maar ja, het is wel duidelijk. Je moet het wel ook zeggen als iets niet goed is natuurlijk. Dat is wel de bedoeling, ja. Ik vind het heel erg gaaf dat ik ontzettend op mijn gemak gesteld word hier. Dat er een hele relaxte, positieve sfeer is waarin we ontzettend veel leren en heel duidelijk wordt uitgelegd. Dat is echt heel fijn. Floor heeft maar weinig woorden nodig en dan weet je precies waar ze het over heeft. En dan heeft het ook meteen effect. Dus dit vind ik leuk, hier gaan we mee door. Ik kon vooral leren om niet alleen alles te beheersen, maar ook eens lekker uit te halen. Je leert ook eens een keer iets van iemand anders dan in plaats van je eigen zangdocent. Ik wil graag leren meer improviseren en ik weet zeker dat ik dat hier kan halen. Dus ik heb er heel veel zin in. Oefeningen worden gelijk nagedaan, opgepikt en er is ruimte voor vragen. Wat mij betreft erg gezellige sfeer. Houden zo en het is nog maar de eerste dag. Dus kom gewoon door met de rest van die masterclasses. Nadat Paul en Amer vol kritiek over hem uitstwart kregen, moest er hem even aanreageren. Well, it don't mean a thing. De presentatie van het resultaat is op tonsie 16 mei in Trebal in Haas. Ja, dat